En hebben jullie ook nog iets geleerd of niet? Nee. Nee? Ah. Maar wel een beetje gekeken naar al het oude vuurwerk. Ja. Ja. Was wel leuk om te zien. Was wel leuk om te zien, kijk. En vinden jullie verder van deze dag? Ja, wel cool. Helemaal cool. Ja, interessant. Interessant, oké. Ah, mooi. Verder nog iets te zeggen? Nee. Kom volgend jaar naar Zin en Troepie. Ja, kom volgend jaar naar de Kijken zin. naar LVT. Allemaal kijken naar LVT. Kijk, zo moeten we het horen. En Duimpje liken omhoog. en abonneren. Kijk, zo moet dat. Mooi jongens. Hey, jullie helpen mij. En ik help vuurwerkfans ook nog eventjes. Allemaal op vuurwerkfans.nl kijken. En ook net zo goed op vuurwerkgroep.nl, ook een heel goed forum. Ook Hebben we Pyro net Team een- Maastricht. Wat zei je nou, MVV? Pyro Team Maastricht. Pyro Team Maastricht? Ja. Zijn jullie dat? Ja. Oh jongens, ook allemaal kijken naar Pyro Team Maastricht. Dat zijn deze jongens, die staan hier. Dat zijn de echte diehards. Ik ga me sowieso abonneren, dus misschien jullie ook. Dank u wel. Mooi zo. Jongens, bedankt voor deze intro en wat zeggen we dan tegen de kijkers? Doe een like. Tik live, oké. Ja, oké. Nou ja, prima. Zo, hier staan ze aan de flinke bommen. Zelfs uit Malta. Moet je kijken hoe mooi dat gemaakt is. Kijk eens, dat zijn echt de knutselaars. Nee, je moet even je mond houden, dan wordt het copyright klinkt. 4 inch, 12 inch. Mooie Girandola. Ik zat dan hier in 16 inch of zo. Gaaf man. Dat kun je allemaal bestellen bij Remco. Pyro Dummies. Zie je, Pyro Dummies. Lekkere balletjes. Kleine cilindertjes uit Italië. Die aan opengemaakt is zelf. Let ook op de kwaliteit en op de details. Mooi hè? Hij heeft een mooi standje op de Zenetrofie. Verkocht, wel te bestellen. Alles is te koop of te bestellen. Dus mocht je iets willen bestellen, gewoon bij Pyro Dummies. Ja. Er liggen ook nog mooie sleutelhangers die je aan die sleutelbos kan doen. Kun je winnen. Een mooie smiling. Mooi of niet LVT? Open gewerkte dummies. Mooi, mooi, mooi. Ik doe het er niet na. Levensgevaarlijk joh. Als een klein koortje. Ik weet jullie wel vuurwerk af zeker. Maar zo dan hè? Ja. Ja, behoorlijk afstand, maar zoals ik gezegd, finale is nu 1906. 14 en 5 centimeter. Zo, Ruben heeft zijn vriendin ook meegenomen. Waar lopen ze? Hey, dames, we zitten hier. Nou Zena, je ziet het, je wc's zijn niet schoon, dus de mensen die gaan gewoon buiten pissen. Wel gewoon netjes in de beker hoor. Dus ze gaan gewoon die vissen wat eten geven. Nou, misschien iets voor volgend jaar. Ja, al die mensen staan of wat? Wat zit dan? Ga eens zetten man! Nee. Zena Trophy 2015. Ja, die doen minuten voor 18 uur. Wij zijn er bijna klaar voor de allereerste show Masquerita. Zijn jullie er klaar voor?
Ja, dat was gaaf jongen. Knallen, niet normaal. Zo, we zijn vandaag bij de Zena Trophy. We zijn aan het wachten op de Daylight Show. Die is een beetje vertraagd, op een of andere manier. Het zijn allemaal de mensen die er zijn. Blauwe tent met muziek en zo. Daarachter is het schietterrein. Hier is Maskeleta afgegaan. Hij gaat zo meteen de Daylight Show frigging. En hier heb je een tentje met een schietterrein voor de eindshow en voor de producten en zo. En ook voor de trofeewedstrijden. We zijn benieuwd, we gaan het zien. Maar het zal nog even duren.
zijn jullie doen? Zijn jullie pesten? Hey, maar waarom doen jullie dat? Huh? Wil je je gezicht voor of niet? Nee, nou. Maar, even zonder gezicht dan, hier zo. Waarom doe je het? Omdat het gezellig is en ik wandel graag ver. En zou je geen graag ver zijn? Nee, ik moet heel eerlijk bekennen, ik ga je niet filmen, ik ga echt niet filmen. Ik film gewoon dat. Maar het is ook druk bij de wc, of niet? Scheitdruk. Eigenlijk moet je 2 euro betalen. Nee, kijk, zo wil ik eraf horen. Ik heb dus straks hier mensen in de beek zien pressen. Ja. En ook even, ja, maar dit is voor de Zena, dan kunnen ze er wat mee doen, hè, snap je? Ja, maar dat is echt zo. Ja. Kijk, als ze nou gratis maken aan heel veel, zeg maar, bijvoorbeeld hier ergens pressen. En als dat hier gewoon stond, dan was het toch goed? Hier zo'n drank. Waar je drank kunt krijgen moet je kunnen zeggen. Kijk, als je hier bij de drank gewoon naast de drank ook een herentoilet maakt, vooral voor de heren natuurlijk, dat is belangrijk. Dames moeilijk. Ja, voor de dames ook. Ja, nee, dat is ook wel. Ook voor de dames. Maar dan, ja. Hoe waren de patatjes? Ook goed. Ja, Maar ook lekker. gratis. Ja, Dus ja, ook goed. Weet je, mijn vader is fan van jou. Ja, is dat zo? Ja, mijn vader kijkt heel vaak naar jouw filmpjes. Nou meneer, is dat zo? Is dat zo? Dat is zo. Oh, wil dit de foto met Ruben? Wie ik? Ja, ja u bent Mijn fan. dochter wel. Oh ja, maar. Oh. Wil je op de foto met Ruben? Ja, is goed. Oké. Ja, dat kan wel, ja. Kost ik, ja, 5 euro kost dat. Heb jij... Ga even lachen. Moet je er ook bij doen? Nee. Ja, we hebben even slecht licht, maar ze herkennen zichzelf wel. Denk ik. joh. Oh, ja. Rotterdam! Hey. Ja, mag je dochter op YouTube of niet? Hoi. Mij wel. Oké. Even lachen. Jo, prima. Kan ze terugzien. Ja, zeker. Maar het staat dan voor altijd op internet. Hè. Prima. Want ik zijn heel vaak op YouTube. Oh. YouTube! Limburg! Hey! Limburg de gekste! Lange wappie! Zachte G, homo. Doe normaal. Ruud weet de weg, we volgen Ruud. Ik geloof in Ruud. Ruudje! Even met z'n allen! Ruudje! Ruudje! Eindhoven de gekste. Alle homo's komen uit Eindhoven! Geloof mij, kom. Ik nou met je camera schudden, we zijn er niks meer, hè? Wat zie je? Ja, even wat je zegt. Ja, nog wat gescholden? Maar, nee, niet gescholden. Ah, jammer. Geloof me, die iets ooit gehad, jongens, van X of zo. Die man? Ja. Dat is gewoon zat, joh. Nee, joh. Ja, joh. Nee joh, die was hartstikke nuchter. Die man die was hartstikke nuchter, joh. Dat gaat druppel alcohol. Die Nee, maar als we even een video moeten maken, moeten we wel stilstaan, hè. Wat zeg je? We moeten daar even bij de auto doen. Ja, oké. We zouden echt een ijsshirtje maken. Jij kijkt er morgen allemaal naar, dat beeldmateriaal. Wie jij? Ja, ik niet. Ik zit daarvoor. Ah. Ik ga Disney in elkaar zetten. Daar wou ik ook volgen vandaag. Ja, kan ook. Zal ik ons Nee, ik ga gewoon lekker hier in mijn veeg, man. En dit is dan de parking. Iedereen probeert van de parking weg te gaan. Pasje. 5 euro! 5 euro op je muil! Jongen, doe toch rustig. Ja, we staan wel best vooraan, maar we hebben denk ik toch wel problemen om weg te En we komen. gaan nog niet naar huis. Nog lang niet, nog lang niet. En we gaan nog niet naar huis. Nog lang niet. Want we staan nog even in de file. Ja, doorlopen, op het wachten.